aangekomen bij het strand. Ja. Ja, we moeten nog een klein stukje lopen. We staan op de parkeerplaats van het strand. En, oh, even aan de kant, er komt een auto aan. We gaan gezellig eens eventjes een diepte-interview met... jullie herkennen er al natuurlijk. Waarschijnlijk wel. Maaike. Ja. Toch? De Weijer, ja, dat ben ik. De Weijer. Maaike de Weijer, dat klopt. En Kleine Mee. En Kleine Mee is ook mee. En natuurlijk... Dobby. Dobby. Onze hond uit Kaapverdië. Ja, die is ook gezellig mee. Dus we gaan eens even kijken of we Maaike kunnen, nou ja, hoe noem je dat ook alweer? Ondervragen. Ondervragen niet. Een diepte-interview kunnen gaan houden. Waar lopen we nou? Nou, we lopen in Wijk aan Zee. Hier ben ik geboren en getogen. Hier achter de duinen zie je mijn oude lagere school. Oh ja? Ja. Dat daarachter, met dat blauwe. Ja. Oh. Klopt. Dus je hebt hier wel heel wat uurtjes liggen, of zeker, niet? Zeker. Ja, ik zal jullie zo meteen nog meer laten zien wat, oh, wat mijn jeugd was. Wat, leuk. Wat leuk. Wat je daar verderop op het duin ziet staan, dat was de oude zaak van mijn vader en zijn tweede vrouw. Oh, oké. Okay. Dus, was dat een restaurant? Of, Ja, nou ja, goed, duinpaviljoen noem je dat. Ja, nou ja. En het is begonnen eigenlijk met heel simpel, een satéetje en een uitsmijter en een tosti. En, dus echt een restaurant, vind ik. Oh ja, maar ja, dus, toch eten, toch? Ja. Lekker en daar, mooi uitzicht. Een van mijn eerste baantjes in de spoelkeuken. En een mooi uitzicht zeker? Ja, heel mooi uitzicht. Wow. Ja. We hebben in ieder geval een lekkere dag uitgekozen. Zo, nou, heerlijk hè? Hier valt de wind weg. Voel je dat? Ja. Zo lekker. Wat een mooie gebouwen staan er hier allemaal. Ja, ja. Hè? Dit was, hier wonen twee families. Vroeger was hier een kinderziekenhuis. Oh, ja, dat is aan zee? Ja. Vooral witneusjes of zo, zoals we dat vroeger zeiden. En was dat dan een speciaal ziekenhuis? Nou ja, voor zieke en zwakke kindjes die dan... Van de zeelucht en zo allemaal. Ja, door de zeelucht. Echt, dat, je dan, nou ja, dat is gesloopt. Dat was een wijs mooi pand wat hier stond. Ja. En daar is nu een hotel voor teruggekomen. Dat is een Fletcher Hotel volgens mij. Ja. Leuk. Even de hond laten rennen. Juist. Hoop eens op. Oh. Mensen die niet kunnen fietsen, goed op. Oh. Oh, word ik hier bijna overreden? Ja, ook dat nog. Van het strand, fietsles. Denk even lekker naar het strand te gaan. Ja. Te gevaarlijk ook. Ja. Altijd oppassen hier. De zee, de zee, de zee. We hebben de Nederlandse zee. Lang geleden dat ik een Woudzee heb gezien. De zee. De zee. De zee. Oh, is dat een speciaal Wijk aan Zee? Ja, ze zeggen dat wij heel plat praten allemaal. Dus wij zeggen de zee, maar wij zeggen de zee. Is het de dan zee. De zon en de zee zien zakken? Juist. En volgens mij hebben we wel flink wind. Nou, dan zien jullie hier de zaak waar ik gewerkt heb voordat wij vertrokken naar Kaapverdië. Is dat het hele jaar door? Nee. Van maart tot en met oktober. Dan staat het hier en dan breken ze het weer af. Er zijn wel paviljoens die mogen blijven staan, maar deze eigenaren kiezen ervoor om het gewoon in de winter weg te halen en dan lekker Oké, dus ze kiezen ze zelf voor. Ja. Ja. Want ik dacht, is het dan een loting? Waarom dan de een wel en de ander niet? Nou ja, weet je, sommigen zeggen ook, je hebt natuurlijk in de winter meer kans op stormschade. Ja, precies. En dat moet je zelf bekostigen. Ah, vandaar. Dus, en dan verhuren ze al deze strandhuisjes als hotelkamers. Oh? Dus ja, dat is heel superleuk. Ja. Maar wat heb je daarna gedaan dan, als het dicht was? Nou, ik heb hier eigenlijk maar één seizoen gewerkt. Nee, niet. Ik lieg. Twee. In de wintermaanden heb je lekker rust. Gewoon lekker niks. Gewoon chillen. Nou, lekker hoor. En voordat je het weet is het ook weer voorbij. Ja, nou, dat geloof ik. Het duurt natuurlijk niet zo heel erg lang. Nee, nee. Dus, en je maakt ook best wel heel veel uren als het mooi weer is. Tenminste, ja. Zullen we die kant op lopen? Ja, vind je het makkelijk over nou, het pad of wil je naar beneden? Dat is wel makkelijk. Maar dan kunnen we lopen makkelijker gaan we terug over... Is goed. Zo, dat ziet er leuk uit, hè? Ja, en ik was eigenlijk hier begonnen met het schoonmaken van de huisjes. Ja. Toen zat Senna dan net op de lagere school. En dan ging ik hier de huisjes schoonmaken. En op tijd dat je, of als je dan klaar bent, was het net weer de tijd dat, dat hij uit school kwam. Dus dat was perfect. Ah. Alleen de eigenaar van en de huisjes en het paviljoen, die ken ik van... Van vroeger, ja. Ja. En die zei, oh, maar ik wil jou eigenlijk liever in de zaak hebben dan dat je hier die huisjes staat leuk. Te soppen.
Ja, en toen begon het verhaal. Ja, toen zijn we naar Caverdia gegaan. En dat was natuurlijk wel een hele onderneming. Ja, zeker, zeker. En was je zenuwachtig? Nee, eigenlijk niet. Nee. Ja, wel omdat je niet weet waar je naartoe gaat. Dat hoorde je pas op het vliegveld. Dus dat is wel eventjes, welk eiland zal het zijn? Maar nee, we waren ook wel heel erg klaar voor een nieuwe avontuur. En we hadden er onwijs veel zin in. Maar je hebt ook horeca-ervaring. Ja, ja. Dus je hebt dat hier in het paviljoen gewerkt. Ja. Maar ook daarvoor en ook zeker daarna. Want volgens mij, als ik zeg, Portugal? Ja, klopt. Ja, in Portugal hebben we 10 jaar gewoond. En daar zijn we begonnen met een bar. Weet je, ja, feestcafé-achtig. En later hebben Bart en ik nog samen een bistro opgestart. Ja. Dus ja, ook allemaal gedaan. En in Caverdia dat doorgezet, de horeca. Ja, ja, daar zijn we ook weer een restaurantje begonnen. En 6 appartementen gebouwd. Ja, veel hè? Ja, en dan vonden we wel leuk dat daarbij dan ook iets van horeca was. En ook om, natuurlijk om extra geld te verdienen. Want je moest wel een bepaalde omzet maken. Ja. Voordat je dan het stuk grond mocht kopen waar we zaten. Ja, het is jullie niet zomaar gegeven. Nee. Je krijgt die 75.000 euro. Maar daarvoor moet je dus wel een bedrijf opstarten. Een huis bouwen. Ja, een heel nieuw bestaan gaan opbouwen. Ja. Doe je dat niet en jij denkt, ik ga lekker de hele dag op het strand liggen en het geld verbrassen. Ja. Ja, dat mocht dus niet. Je moest wel verantwoorden waar je het geld aan uit ging geven en wat je ging doen. We hadden ook heel snel al in de gaten van, je moet zorgen dat je een, in Portugees heet dat nummer contribuent. Dat je dus een fiscaal nummer hebt en dat je dus je onderneming mag gaan starten. Dat soort dingen hadden wij meteen al als punt 1. Van, kom je daaraan? Hup, dat meteen doen. Een bankrekening openen en aan de gang. Maar de anderen waren niet zo snel. En dan werd er ons ook wel verzocht of we iets rustiger aan wilden doen. Want het was heel natuurlijk herkenbaar. Niet leuk. Heel herkenbaar. Voor de anderen dat wij zo snel gingen. Ja, heel herkenbaar. Ja. En wat ik zelf ook meegemaakt heb, en volgens mij jij ook heel erg. Dat je in de media was het ook wel heel erg gezellig, of niet? Ja, ja, ja. Mensen hebben heel snel een duidelijke mening over je. Ondanks dat ze je niet kennen, want ze zien je op televisie. Ja. Maar ja, ik denk dat jullie ook wel geleerd hebben dat dat niet het echte van jezelf laten zien is. Tenminste, ik ben wel mezelf, maar er wordt natuurlijk zoveel geknipt en geplakt. Ja, nou even dan nog een vraag. Want wij hadden zeg maar 2 dagen filmen. Ja. En dat werden uiteindelijk 1 uitzending. En in 1 uitzending kwamen wij 10 minuten aan bod. Ja. En jullie hebben natuurlijk een jaar lang gefilmd. Ja. En jullie kwamen alleen op maandag. Dus bij jullie is ook ontzettend veel gefilmd. Maar ook dus ontzettend veel geknipt. Ja, er werd 5 dagen, soms 6 dagen in de week werden we gefilmd. Ja. En daar blijft dan een uurtje, net aan een uurtje televisieprogramma. Aan over. En dan over. Ook nog eens verdeeld over de anderen die meededen natuurlijk. Klopt. Dus je bent niet zelf een uur lang in beeld. Nee, je hebt allemaal maximaal een kwartiertje dat je aan bod komt. En de ene keer is het net iets langer. Dat ligt er ook aan wat je bent gaan doen in die week. Ja. En andere keer weer iets korter. Ja, dat heb je zelf natuurlijk. Heb je het programma zelf teruggekeken? Nee, ik heb nog niet helemaal teruggekeken. Ik heb wel een aantal afleveringen gezien. Die werden ons dan toegestuurd door onze vrienden uit Nederland. Maar ik vond het heel raar om mezelf zo te zien. Plus, daarna ga je dan ook kijken wat er op social media over gezegd wordt. Ja, ja. En dat vond ik best wel heel moeilijk. Omdat, wat ik al zei, mensen hebben dan ineens een beeld van je. Ja. En niet iedereen is dan even vriendelijk. Nee. En even aardig. En ze vinden zeg maar gewoon kloten. Ik vond er gewoon echt sommige vliegen. Dingen. Oh, vliegen! Daar gaat die jongen. Niks gebeurt, we overleven het. Ja, je ziet, dit is live. Dit is live. Het is gewoon live, ja. Maar ik kan je wel vertellen, ik heb me er mateloos aan geërgerd. Ja. Mateloos. Dat ik soms dacht van, doe is normaal. Ja. Hoe durf je het te zeggen? Zit je nou zielig in je eentje op een zolderkamertje je eigen te vervelen en te tikken? Ja. Of hoe zit het? Want je kent ons niet eens. Nee.
Nee, ik heb ook wel eens tegen mensen gezegd van... Kom deze kant op en drink eerst eens een koffie met me of een biertje of een wijntje, weet ik veel, wat je wil. En zeg daarna dan of ik echt zo'n kut ben. Ja, nou weet je, precies hetzelfde, Maaike, wat jij gezegd hebt, heb ik ook gezegd. En dan zeiden ze, ja, ik hoef geen kennis te maken met jou. Dan denk ik, ja, want ik weet wel hoe je bent. En dan denk ik, je weet helemaal niet hoe ik ben. Nee. Wij zijn toch wel sterke vrouwen en die gewoon de boel moeten regelen, want anders komt het gewoon niet goed. Nee, en ook zorgen. Want ik denk de mensen die gekeken hebben, hebben ook wel gezien dat Bart echt keihard gewerkt heeft. Ja. En die moest ik echt af en toe gewoon een beetje afremmen. Want die nam geen tijd meer om een broodje te eten of iets te drinken. Die had echt een soort oogkleppen op. Alleen maar gaan. En ik zei, dat is hem toch uiteindelijk ook... Fataal geworden. Ja. Nee. Gelukkig niet fataal. Maar het is hem duur komen te staan. Hij heeft het behoorlijk voor zijn kiezer gekregen daar. Ja. Dus, Wat ik wilde vragen is... dat heb jij natuurlijk... Jij kan het ook uitleggen, want er werd natuurlijk dan heel lang achter elkaar gefilmd en zo allemaal. En dan kwam jij binnen... En dan zei Bart van, Maaike, hoe vind je het geworden? Ja. En dan jij van? Ja, dan had ik wel 20 keer gezegd van, oh, echt zo mooi. En dat is gaaf. En dat is mooi. En dat is mooi. Maar dan had ik bijvoorbeeld een gat gezien in het cement. In de vloer die gestort was. En dan zei ik alleen van, oh, wat jammer van het gat. Gaan ze dat opnieuw doen? Of weet ik veel. En dan werd alleen maar uitgezonden dus. Oh, wat jammer van het gat. Ja. Terwijl ik al 100 keer had gezegd hoe mooi ik alles vond. Maar dat werd dan uitgezonden. Ja, en dat is tv, hè? Ja, want, dat weet je niet. Je bent gewoon jezelf. En, denk je ook niet over na? Nee. Want op een gegeven moment... Dat was gewoon mijn reactie. Wij werden gefilmd en waren inmiddels ook al op tv. Ja. Dus je kon een klein beetje al... En op een gegeven moment ga je dan toch rekening houden met dingen dat je denkt... Ze knippen het zo eruit. Ja, dat je klopt. Toch een beetje moet gaan opletten hoe je dingen zegt. Wat je precies zegt. Maar dat hadden jullie niet, of wel? Of ja, uiteindelijk wel dus. Wat ik zeg, omdat er dus vrienden waren. En die zeiden van, zo kennen we je helemaal niet. Want je wordt heel negatief neergezet. Maar dat ben je helemaal niet. Ja. En toen dacht ik, oh, wat dan? Dus toen hebben we een aantal uitzendingen gekeken. En toen dacht ik, dat moet ik dus wel anders doen. Maar daar heb ik het ook over gehad met het productieteam. Van, kijk, als jullie mij alleen maar negatief neer gaan zetten... Dan ga ik niet meer mezelf zijn. Nee, en dan precies. Ga ik alleen nog maar zeggen... Oh, wat is die mooi en geweldig en fantastisch. En wat natuurlijk niet realiteit is. En dan word je eigenlijk gedwongen om je anders voor te doen dan dat je bent. Ja. En dat is eigenlijk dan door het tv-programma. Dan denk ik van, weet je jongens... Je moet wel de mensen zo neerzetten zoals ze zijn. Natuurlijk ben je het niet altijd overal mee eens. Maar... Om altijd alleen maar de negatieve dingen uit te zetten. Dat je als een of andere bitch op tv overkomt, is natuurlijk niet leuk, nee, toch? Nee, dat is helemaal niet leuk. Laat het maar gewoon zeggen, zoals het is. Maar toen Bart ziek werd, toen hebben ze misschien ook een andere kant van jou gezien. Want Bart werd zo ontzettend ziek. Ja, hij had galstenen en eentje blokkeerde dus alles. Dus hij moest geopereerd worden. En de dokter daar adviseerde ons echt om zo snel mogelijk naar Europa te gaan. Hij zei niet zozeer Nederland, maar Europa. En daar op dat eiland waar jullie zaten. Ja, klopt. Ja, want ze hadden gezegd, als je hier geopereerd zou worden, dan is de kans op infecties zeer groot. Ja. Plus hij moest dan van hier tot hier open. En 6 weken in het ziekenhuis liggen. Ja. Nou, dat wil je daar niet. Het loopt allemaal wel behoorlijk achter. Ja, het is niet zo dat jullie daar op dat eiland zitten en niet op een ander eiland. Nee, dat klopt. Want dat is ons ook wel verteld. Als wij niet op dat eiland hadden gezeten, maar bijvoorbeeld op Sant'Ontau. Dat eiland, dat mooie groene eiland aan de overkant. Dan had hij het niet gered. Ja. Want er ging geen boot meer. Nou, vliegtuigen komen daar niet. Ja. Helikopters heb je niet. Ja. Dus dan was het gewoon klaar. Ja, dus dat is wel... Heftig. Heel heftig. Ja. Heel heftig. Oh, schrik me goed. Ze is even lekker aan het spelen. Eindelijk een vriendje. Kijk, ze rennen. Oh, lekker. En dat is Dobie, toch? Ja, ze was zo goed als dood. En we dachten eigenlijk dat we erin zouden moeten laten slapen. Dus we hebben haar naar de dierenarts gebracht om eigenlijk uit de lijden te verlossen. Ja. En toen zei de dierenarts, wel nee joh, een beetje nat voer. Zoals een blikje.
En ze kreeg wat kindervitamine C, heel vloeibaar zoetig iets. En nou ja, na 3 dagen knapte ze al heel erg op. En toen mochten we er gaan wassen, want ze zat helemaal onder de teken en vlooien. Ja, en dan ben je verliefd, hè? Hey, en nog even een beetje. Dit paviljoen hierachter, niet zoals het er nu uitziet, maar iets anders. Ja. Dat was vroeger van Bart. Oh ja? Samen met zijn compagnon. Maar deze of hierachter? Nee, deze. Deze? Deze hele plek. Wauw. Was zijn paviljoen. Hebben jullie elkaar ook leren kennen? Door de paviljoens. Nou, we hebben elkaar leren kennen omdat Bart een café had. En daar kwam ik. En zo hebben we elkaar leren kennen. Ja. Ja. Oh, leuk. Ja. Gezellig. Ja. Een tijd geleden ook, volgens mij. Ja, al 21 jaar. Ja. Ja, we kennen elkaar al langer, maar we zijn 21 jaar samen. Ja. Oh, dus het is een heel hecht stel. Want jullie hebben natuurlijk in Portugal gewoond, vertelde je al. Ja, ja, we hebben 10 jaar in Portugal gewoond. En daar is onze zoon dus geboren, Senna. En nou ja, daar brak op een gegeven moment de crisis uit. En ook al mijn vriendinnen hier in Nederland, die kregen in hetzelfde jaar mijn kinderen. En toen kreeg ik wel heel erg heimwee. Na 10 jaar, ja. Maar ja, toen eenmaal hier begon het ook weer te kriebelen. En hebben we het programma dus gezien, helemaal het einde. En dat vond ik zo'n gaaf concept, zo'n gaaf iets, dat ik zei van, zullen we ons opgeven? We doen het gewoon. Ja. We gaan gewoon. En dat is eigenlijk bij ons precies hetzelfde gegaan. Ja. En we werden nog uitgekozen ook. Ja, en toen ging je gewoon weer. Ja, natuurlijk. Met je hele handeltje ingepakt. Ja. Op weg naar een nieuw avontuur. Ja, zeker. Want Maaike staat wel voor avonturen. Dus ik denk dat er nog wel meer avonturen gaan gebeuren. Ik denk het ook wel. We gaan even wat lekkers halen. Yes. Lekker. Ik weet niet of ze warme chocomel hebben. Ja, dat hebben ze. Dat ja, hebben ik zag net ook al mensen met een chocomel bekertje. Nou, doe maar een warme choco dan. Ja. Lekker. Helemaal goed. Cheers. Nou. Heerlijk gezellig hier op het strand. Maar Maaike, mag ik wat vragen? Mag ik ook even achter de kinderwagen lopen? Ja, natuurlijk. Want weet je, dat is voor mij natuurlijk al heel lang. Dan kan ik natuurlijk even vast oefenen. Moet hij omhoog of staat hij zo goed? Nee, hij staat helemaal goed. Oefenen? Zeker. Oefenen. Ja. Oefenen voor... Je weet wat je het is zo lang geleden, dus... Dus gaan we nu via het dorpje dan terug? Ja. Ja. Is toch leuk? Ja hoor. Gezellig hoor. Dan kan ze ons daar nog het een en ander over vertellen. Ja. En, ja, en natuurlijk over Kaapverdië, want ja. Dat is natuurlijk wel heel erg spannend. Ja, absoluut. Jammer dat we er nu niet naartoe kunnen vanwege dus, de corona. Ja. Want we zijn er al meer als een jaar niet geweest. Maar dat betekent dus wel dat het goed is gegaan en dat jullie dus het huis van jullie is. Ja, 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 het huis is van ons, appartementen zijn... De grond is van jullie. Alles, ja. Dat hele stuk is van jullie. We hebben gelukkig hele lieve mensen bij ons werken nog steeds. De tuinman en dan ook iemand die de boel bewaakt. Want dat is helaas wel nodig. Ja. Maar die zijn dolblij dat wij er eigenlijk nog zitten. Want voor hun is dat weer een inkomen. Inkomen. Ja. Is de criminaliteit hoog daar, Maaike? Nou, ja. Criminaliteit, ja, het klinkt zo negatief, maar... Die mensen hebben natuurlijk niet zoveel. Nee. Er gebeurt niet niks. Nee, en er staan daar dan 6 appartementen helemaal ingericht met bedden en beddengoed. En ja, alles is bruikbaar. Die zouden heel graag zo'n bed willen hebben. Ja, tuurlijk. Ja, als we het leeg zouden laten staan op geen bewaking, ja, dan wordt het wel leeg gehaald. Ja. Oké. Okay. Ik heb me er nooit angstig gevoeld of ik ben er nooit bang geweest. Oh, dat is wel heel fijn om te weten natuurlijk. Ja. Als je dat ook nog eens hebt. Ja. Ja, en er zijn wel dingetjes gestolen. Allemaal deodorant, een tandenborstel, kleding, dat soort dingen. Dat ja, wij denken dan van, nou ja. Ja, ja. Maar dat is heel belangrijk voor die mensen daar. Ja, en dat is heel duur daar. Maar je bent nu weer terug in Nederland. Ja. Senna natuurlijk weer naar school. Ja, die zit nu op de middelbare school. Het kleine wereldwonder wat geboren is, dat erbij gekomen is. Ze slaapt nu, maar... Ze is hartstikke lief, want ze slaapt. Die weet natuurlijk helemaal niks van het hele programma af. Nee, nee. Dus dat is wel heel... Die weet helemaal niet dat ze bekende papa en mama heeft en broer. Dus dat is natuurlijk superleuk. Het is zelfs nog nooit een Kaapverdië geweest. Nou. Toen je in verwachting was. Toen ik zwanger was dus. Ja, precies. Maar gaan jullie nog wat anders doen? Nou, ja, we zijn altijd wel weer aan het kijken en aan het nadenken, aan het dromen. Of we toch wel weer naar het buitenland zouden willen gaan. Alleen dan
niet meer zo ver weg. Bereidbaar. Ja. Ook omdat ik natuurlijk ten tijde van Kaap Verde heel veel terug moest naar Nederland. Ja. Vanwege allemaal problemen in de familie. Ziekte van mijn moeder. Mijn stiefvader overleden. Dus veel gebeurd. Ja. En dan zie je wel dat je ver weg bent. Als jullie weer naar het buitenland zouden vertrekken, waar ik misschien wel een heel klein beetje wat van af weet, maar dat zeggen we nog niet, dan wil je eigenlijk toch wel naar het buitenland dat je ook niet afhankelijk bent van een vliegtuig. Nee, klopt. Dat je gewoon zo die auto in kan stappen als er wat is. En dat je gewoon zo, hoppakee, binnen zoveel uur terug bent. Ja, precies. Want, wat jullie misschien niet weten, ik had eigenlijk al best wel lang contact met Bart. Ja, en appen. Ja. En jullie en dit en dat en leuk. En, dus ja, toen hebben we natuurlijk de stoute schoen aangetrokken. Dat hebben jullie gezien in de vorige vlog. Zijn we gezellig op visite geweest. En misschien kan het er wel in komen dat Bart en Maaike met de hele kinderen en de honden naar Spanje toe komen. Ja. En dat we daar natuurlijk iets super vets neer gaan zetten. Dat zou wel heel leuk zijn. Ja. We zijn natuurlijk met allerlei dingen bezig. En ja, wat wil je nou meer? Twee sterke vrouwen bij elkaar. Dus dan kunnen ze nog meer op internet erover gaan zetten. Ja. Want dan gaan we zelf de boel regisseren, toch? Of niet? Ja, precies. En ik had al berichtjes onder de vlog, ik weet niet of jij dat gelezen hebt, van karakter Elisa en karakter Maaike bij elkaar. Nou, dat gaat nooit goed komen. Nee. Maar mensen weten altijd wel meteen voor je, hoe het allemaal zal gaan. Ja, precies. Ja. Ja. En dat denk ik ook. Ik denk dat Maaike, zoals ik haar nu een aantal keren heb ontmoet en gezien, dat Maaike echt een persoon is die gewoon het hart op de goede plaats heeft en super lief is. En voor iedereen alles over heeft. Ja. En dat helemaal niet een zure, pittige tante is. Maar dat het gewoon een lieve zoon is. En dat wij gewoon iedereen elkaar in zijn waarde laten. Nou, dat is ook zo. En communiceren met elkaar. Gewoon praten als dingen je dwars zitten. Dat je dat gewoon moet kunnen zeggen tegen elkaar. Jullie horen dat. Kijk gewoon recht voor zijn raap. En daar houden we van, ja, of niet? Ja, dat lijkt mij het allerbelangrijkste. Hoi! Goed met jou! Jullie zien het. Allemaal bekende mensen natuurlijk, want ze komt hier natuurlijk vandaan. Ja. Maar Demi, ik wil je vragen, wil jij het misschien even van mij overnemen? Dan ga ik even filmen. Wil jij even oefenen, dan kun jij Demi ook even oefenen. Nou, oké, vooruit. Ja. En past het bijna? Het is natuurlijk wel ontzettend leuk, hè? Mensen zitten er natuurlijk wel op te wachten. Ze zaten al op die trouwjurk te wachten. Ik moet wel even mijn chocomel opdenken. Oh. Want ik ben nog niet zo dat ik één hand kan wagen, hè? Hij stuurt heel makkelijk. Kan ik alvast oefenen met multitasken? Ja, precies. Ja. Drinken en lopen tegelijkertijd met de wagen. Doobie, ga eens aan de kant. Wat ga jij nou voor die wagen lopen? Niet. Nee. Ik denk, wat is dit? Wat gebeurt hier? En nu gaan we het dorp in. Ja, gaan we het dorp in. En dan zie je zo meteen waar ik gewoond heb. In de stad? Ja, hier, in deze straat. Ja? Dus jij hebt in deze straat gewoond, Maaike? Ja, ik heb in deze straat gewoond. Klopt. Harder. Wat leuk, zo komen we nog eens wat over je te weten. Ja, inderdaad. Ging je toen ook op de krant? Ja, altijd. Ja. Ja, en vroeger waren deze hele straat was altijd helemaal vol met terrasjes. Dus het was heel gezellig. In deze straat gebeurde het eigenlijk. Hier waren restaurantjes. Bij deze zaak, ja, je kan het je nu niet meer voorstellen. Maar daar stonden mensen voor in de rij om een satéetje te halen. Ja. En dit was... Het ziet er nu echt allemaal heel verschrikkelijk uit. Maar dit was het café van Bart en zijn compagnon, Sander. Ja? Voor of na koffie? Tijdens. Nee, ze zijn hier begonnen met het café. En hebben, als ik het goed zeg, 2 jaar later het paviljoen erbij gekocht. En ik woonde daarboven. Oh, dus je kon dan stiekem bespieden? Ja, zo hebben we elkaar leren kennen. En samen ook dan daar gewoond? Nee, want toen woonde ik gewoon nog thuis met mijn moeder en mijn stiefvader. Dus jullie zijn wel daarna verhuisd? Ja. Samen? Ja. Ik ben eerst bij Bart in gaan wonen. We zijn gaan samen wonen. Want Bart is dus wat ouder dan jij? Dus die had al een eigen huis? Ja, die had al een eigen huis. Die had zijn eigen zaken. Ja. Dus Je dacht, die heeft het alles op orde. Dus, ja. Ja. Lekker, eindelijk een mooie basis. En toen zei hij na een paar maanden van... maar ik ga wel aan het eind van de zomer naar Portugal. Toen dacht ik, oh, leuk. Nou, ga ik gezellig mee. En toen zei hij, maar ik ga daar wonen. Oh.
Nou ja, en ik dacht, ach weet je, ik ga mee. En ik kan altijd weer terug. Als het niet goed gaat tussen ons, dan kan ik altijd weer terug. En dan ga ik weer bij mijn moeder wonen. Ja, we zien het wel. Maakt helemaal niks uit. Nee. Hier staan ze ook in de rij om voor een ijsje. Ja, een ijsje. Maar hier heb je dus, welke kant moet je trouwens op? Ja, die kant. Ja. Hier heb je dus ook op school gezeten. Veel vriendjes, veel vriendinnetjes. Ja. Was je populair op school? Nee. Oh. Nou, ja, nee, ja, nee. Het was een heel klein schooltje. En onze groep 8 was 6 kinderen. 6? Ja. Nou, dat is nu de overblijfklasse. Of tenminste, hoe noem je dat? De stoute kinderklas. Ja, nee, het is heel klein en pieterpeuterig. En wanneer ging je... Want heb je altijd blijven wonen nadat je uit Portugal... Je hebt niet ergens anders in Nederland gewoond? Nee, we zijn... Je bent eigenlijk altijd wel weer teruggekomen hier. Nee, nou, we zijn... dat we hier vandaan vertrokken, zijn we naar Portugal gegaan. Ja. En dat wij terugkwamen vanuit Portugal... Hebben we nog eventjes over nagedacht om weer hier in dit dorp te gaan wonen. Ja. Maar de prijzen van de huizen waren natuurlijk in die jaren mega omhoog gegaan. Dus er was niet meer te betalen. Plus, het dorpje is niet meer het dorpje wat ik ken van vroeger. Alle winkeltjes zijn weg. De bakker is weg. Even op de stoep. Ja. Auto. Alles is dus veranderd, maar je komt wel weer elke keer hierop terug. Wel in deze buurt. Ja, ook omdat al onze vrienden, familie woont allemaal hier in de buurt. Ja. En wij zijn alle twee wel heel erg dol op de zee. Dus we vinden het wel fijn om dicht bij de kust te wonen. Maar ja, het is 5 minuutjes rijden. Dus. Ja, maar omdat al je vriendinnen en vriendjes die vroeger gewoond hebben... Ben je daar nu nog steeds vrienden mee? Spreek je daar nog steeds mee af? Ja, of is ik zie nog steeds al mijn vrienden en vriendinnen van vroeger. Iedereen is wel iets meer uitgewaaierd. En de een woont in Heemskerk in plaats van Wijk aan Zee. En de ander woont nu in Grotebroek in de Noord... Dus hier was ook je eerste verkering. Ja. Pas op, weet je dat niet meer? Nou, ik heb niet echt heel veel echt vaste verkering vriendjes gehad. Dat is meer... Ik heb 1 keer scharrel. Een relatie gehad. Nou ja, dat was 6 maanden of zo. En hoe oud was je toen? En ben ik met Bart gegaan. Toen was ik 18. Dus eigenlijk dan maar 1 relatie voor Bart? Ja. Want je was wel vriendjes hier in het dorp, hè, waar je natuurlijk een keer mee kust. En, kust. Ja. Kust, want, onschuldig. Dan heb je hier waarschijnlijk ook je eerste kus gehad. Ja. Ja. Kun je dat nog herinneren? Ja. Waar was dat? Ook hier in de stad? Nou, dat was daar bij Heliomare, waar we net zijn langsgelopen. Waar we het strand opgingen. Ja, daarachter daar gingen we dan altijd hangen. En toen gingen we naar de middelbare school. Toen vonden wij eigenlijk onze vriendinnen allemaal wel dat we al een keer gekust moesten hebben. Dus nou ja, dan gingen we maar met een van onze goede vrienden gingen we dan maar zoenen. Kussen. Ja. En dan hebben we een verrassing voor je, want hij is hier. Nee. Nou, dat zou gierig zijn. Ja. Oh. Maar dat weet je dus nog wel allemaal. Ja, natuurlijk. Ja, dat vergeet je niet. Nee. Leuk. Nou, daarachter zien jullie dus Maaike, hè? Dat is dus Heliomare. Ja, klopt. Daar heb jij dus je eerste kus gehad. Ja. Ja, en, het stelde ook geen reet voor. Maar het gaat, jullie kunnen het zien, het gaat super goed met Maaike. Yes. En we zijn aan het einde gekomen van deze wandeling. Ja, ik zal even terugkomen, want ik was helemaal in gedachten over die kus. Dus ik denk, ik loop gewoon even door. Kijk, onze mee, die is helemaal knock-out. Ja, gozzie. Oh, zo lief te slapen. Vond je het leuk om ons te gast te zijn in onze potvlog? Ja, ik vond het heel erg leuk. Zeker ook zo met het wandelen en dat ik jullie even meeneem naar mijn roots. Echt heel erg. Tenminste, ik vond het echt heel erg leuk. Ook om te zien. Hoop dat jullie het ook leuk vinden. Ja, ik vond het echt superleuk. En ik hoop dat de mensen het leuk vinden. Dat is natuurlijk het allerbelangrijkste. Dat onze kijkers genoten hebben van deze wandeling door het mooie dorp Wijk aan Zee. Ja. Waar Maaike geboren en getogen is en opgegroeid. Ja. Inmiddels woonachtig in een andere plaats natuurlijk. Volgens mij... Beverwijk. Ja, ik wou het zelf niet even zeggen. Ik denk, ik laat het aan Maaike over. Staat ze straks allemaal voor je deur voor een handtekening. Nee hoor. En natuurlijk met de lieve mee. Ja. Wij zijn... En Senna natuurlijk. En Senna, die was er... En Bart. Bart is er ook nog steeds bij. Maar die komen de volgende keer aan het bod. Ja, dus natuurlijk. We wilden het graag apart doen allebei. En die gaan jullie vast en zeker ook terugzien. En Ik ben heel erg blij dat we zo deze potvlog met Maaike hebben kunnen doen. En dat jullie Maaike nou eens ook eens echt hebben leren kennen. In plaats van alleen maar van op tv. Precies. Toch?
Ja, dat denk dus. Ik wel. Vonden jullie deze potvlog nou ontzettend leuk, net als wij dat vinden? Duimpje omhoog. En vergeet natuurlijk niet even wat leuks te schrijven. Heb jij nou nog een prangende vraag aan Maaike? Dan kun je die hieronder stellen. Dan zorgen wij dat wij hem stellen aan Maaike. En krijg je daar een antwoord op? Je gaat Bart hem beantwoorden. Nee, ik zal hem zelf beantwoorden. En anders zien we jullie natuurlijk weer volgende week zondag bij een nieuwe potvlog met een nieuwe gast. Met bijzondere verhalen.